En dan is het nog altijd simmerbaar. En ik joen is het nog aardig warm. Want joen heb ik nog een temperatuur staan om er bij de 19 of 20 graden te hebben. Meestal nog even een geneertje. Want het maar verhoren, dat wie ik al te merken. Eerst bewolking, van de media nog flink wat zinnen. En de simmerwarmte. Maar die simmerwarmte, die zullen de strijd verliezen. Wel, joen en vannacht. Ja, warmte. Ik heb het op een temperatuur om er bij de 15 of 16 graden heen. Maar bewolking, maar wat opklarings. En de wind uit het zuidwesten in het watergebied, kustgebied, vrij krachtig, misschien nog even krachtig. En op orenplakken zwak of matig. Dan moeten we uit. Bewolking, meestentijds bewolking. Misschien letter in het watergebied nog even de zinnen erbij. En in het noorden en noordwesten. Via de sneaker te droog te duwen. De temperatuur zomaar bij de 18, misschien 19 graden. En de wind, nou ja, die zal matig en vrij krachtig wezen. Betekent krachtig in het kust- en watergebied. En komt uit het west tot zuidwest waai. We sjuggen vooruit en dan komt die waarsomslag. Maar is die nog net. Een droege dag, bewolking en een temperatuur om er bij de 18 graden heen. Nou, dan komt de toonsje. Maar roeg waar. Toonsje 16, 17 graden. Toonsje, eerst rein, letter buien, stormbuien in de joen en in de nacht. En de wind uit het westen mooi. Stormig, geeft zo'n rond 8. Maar in de nacht misschien wel even storm in het watergebied. En vrij. Stormbuien, komen ze op tongen, zwieren windsteden, uit een trog zinnen en de temperatuur nog wat lager, zijn 14 of 15 graden. En het die kan nog kouder, maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.